Als je schrikt, dan gaat je hart een keer. Misschien kun je wel zeggen, als je je niet lekker voelt of je bent verdrietig, dat je hartslag heel laag klopt. We hebben dat vertaald naar het verhaal van dat het dus een jongen is, een van de dansers, die dus geen contact meer kan maken met zijn heartbeat. En dat we in de voorstelling zijn zoektocht meemaken. Wat voor mij als choreograaf uitdagend is eigenlijk heb ik een hele grote groep dansers. Welkom bij Philharmonie Zuid-Nederland. Jullie komen naar Heartbeat luisteren en kijken. Het is een heel mooie voorstelling met dans, muziek, tekst en orkest.